aan tafel zitten Regine van der Hoek van de Dwarsbelang en Willem Spoelstra. En Regine is nog even voorzitter, maar volgens mij komende week een vergadering. Dus dan houdt, hoe lang heeft er voorzitter geweest van Burger met Dwarsbelang? Ik ga nou bijna 2 jaar, voorzitter geweest. En Den Jonken ben ik al eigenlijk totaal 8 jaar aan zijn lid van uw mooie vereniging voor dwarsbelangen. Oké, en je hebt dat ik van 8 jaar en dan moest ophouden? Of kist het tot eindeloos de zitten blowen? Want ik weet niet hoe het gaat. Staan de meesten in de rij om in het bestuur van dwarsbelang? Nou, om met laatste te beginnen net. En dat is eigenlijk heel iets spietig. Want wij hebben volgens mij, maar dat zoek ik Willem even om een 3 jaar termijn. Ja. En er is een gevleugelde uitspraak. Door corona is heel veel vloeibaar worden. Dat wie bij mij ook een beetje van toepassing. Plus, na 3 jaar wie het eigenlijk veel te leuk om op te houden. En dat ik naar zei hier ik. Toen kwam de uitdaging voor een voorzitterschap. We hebben een vrij naaie ploeg. Dus hoe mooi is het dat je dan trorrolje kennen. En ik doe het met heel veel plezier. En het is wel een hele mooie manier om te weten wat er in jouw dwars speelt. En wat er leeft. En Willem, jij bent penningmeester? Ja, klopt. Nou, heb je nog wat op de bank? Ja, wij nog. Hartstikke mooi. Wij zijn een hele rijke vereniging nog steeds. Nou, dat is goed om te jaren. Nee, ik ben een keer bij hem geweest, dus dat is mooi om te jaren. Wat doet zo'n dwarsbelang eigenlijk? De bedoelt financieel of in algemeen? Nee, in algemene zin. Ja. In algemene zin ben wij heel erg belutsen bij het dorp. Wij proberen initiatieven eigenlijk die vanuit het vrijwilligerswerk die worden, die proberen weer te stiepen. We proberen ons bezig te houden met de ontwikkelingen die met name in Burgum plaatsvinden. Dus we hebben, ze staan jongen echt weer wat een soort ingang bij de gemeente. Ja. Dus als het nou over verkeer gaat, of het gaat over parkeren, het gaat over woningbouw. Het kan over de zona gaan natuurlijk, over de vergisterproblematiek die te speelt. Nou, dat ben ze. Zonnepark, dat ik naar mij of je dat de 4 buiten uit? Nee, energie is een algemeen onderwerp wat op meer vlakken dan in het zonnepark speelt. Want ja, de 380 kV-route rint nog ons. We hebben gaswinning in en om Burgum. En ook de wetterwinning speelt hier een rol. Dus wij vatten dat gear met eigenlijk het onderwerp energie. En de warmtetransitie die natuurlijk hier in uw gemeente de komende jaren een grote rol speelt, is iets wat wij als dwarsbelang ik druk op meidje. En dat had ik zo'n aan de uitnodiging voor die vergadering om daar even een berichtje naar te meidje. Ja, nee, maar dat moet dus dat even. Want je hebt een gastspreker die hem de komende Beensje. Dus dat is de 15e vergadering. Je zit er volgens mij dan in de Naaie Westermar, in de huiskamer. In de huiskamer van de Naaie Westermar, ja, het stiet je ik van mij. Dan is, en daar is iedereen op zich welkom. Ja. Ja, en je hebben daar Mark van Keulen, gastspreker over warmtetransitie. Wat gaat die beste man vertellen? De Mark is de coördinator eigenlijk voor de warmtetransitie voor Burgum en Sumar. De gemeente heeft eigenlijk de verschillende dwarpen eigenlijk van de gemeente op een bepaalde manier inrichten. Sommige, de warmtetransitie wordt deels per week of per individuele strutte dient. En voor Burgum en Sumar hebben ze een groter plan maken. Nou, Burgum is natuurlijk best een groot dorp. Ja. En wij zijn laatst een keer ergens geweest. En toen voelde het dus eigenlijk op dat eigenlijk net volle burgers op een hichte winnen van dit hele verhaal wat er stiet gebeuren. En de gemeente is best nog ambitieus. Gary Perlin vol heel erg voorop, maar natuurlijk in Oorendwarp moet ik er nog gebeuren. Dus wij vinden het altijd heel plezierig dat we een onderwerp hebben. Dat ze een IR-vergadering is hartstikke belangrijk. Maar om nou de 2 uur naar de IR-stikking te praten en wat wij alle gediend hebben. De meesten daar net. Nee, nou, dus die hem daar, want die hem toch, we krijg je ook nog maar even aan. Die warmtetransitie, eerlijk is eerlijk, ik hier daar ik. Nou, misschien is dit nou eens een keer even een separaat een interessant onderwerp. Ik voor ophechten. Maar hier heb ik even nog vrijwilligers. Nou, het bestuur kan natuurlijk altijd, want er zit een oproep bij bestuursleden gezocht. Maar hier heb ik elke keer de terugzettersprijs. Ja. En nou, daar ben ik even dit jaar zeg ik 3 genomineerden. En wie ben dat? Wie ben de Regine? Nou, wij gaan dit hier inderdaad wat een oren opzetten als de Aronieren. Dan verrassen we in mijn initiatief of een plan waarvan we wisten dat spelen of wat dus bij ons onreikt waren. Dit hier hebben we zijn, wij willen de vrijwilligers, zoals ook kreeg ik al even in die vorige item beneemd, wat in zinsje zetten. En wij gaan jongen naar welke vereniging binnen u het Aronier opvallen. En daarbij hebben we de kaart maken van de wat lietsere verenigingen binnen ons dorp. Ja. En dat is onder andere Wetter, zwemclub en poloclub Wetterwille.
worden. Dat is de Hoeneclub De Waarden. Ja. En wij hadden daar nog een Tajek, de Menno Ruiters. Ja. En moet zij op die jongen nog wat doen? Of... Het is de bedoeling dat zij geen pitchen. Ja. En dat er eigenlijk een soort met ranking de stars eigenlijk komt. Van wie vinden we het meest verzinnen? Dus de prijs van normaal van €400. Ja. Die eigenlijk toch een hele lidse groep eigenlijk bepaald wordt. Hebben we nou zo'n van als we het nou opsplitsen en iedereen die een verhaal komt te vertellen, die verzinnen een prijs. Ja. Maar er zijn verschillende prijzen, dus iemand tot om het draaien. Oké, en de bloot wel op die €400 het Ja, komen. ja. Goed. Ja. Nou, dat is wel even. Dus dat is altijd mooi meegenomen. En ik zit nou even, want we hebben natuurlijk nog wel een oorbruggetje. Ik even naar de 80 jaar bevrijding. Dus daar moeten we het zaak nog even over hebben. Nog even over het dwarsbelang. We zitten eigenlijk aan heel soort tafels. Hè? Dus er is een nieuw college, er komen we nieuwe wethouders en zo. Dus misschien moet je dan ik weer wat toernooien beginnen met een aantal dingen. Maar als je nou zitten van de top 3, kim dat aan ja van voor Burgum. En dit is echt uw top 3. En daar zou ik graag willen dat de burgers zich daar wat drukker om maken. Nou ja, wat in elk geval dus onreikt is, want wij zijn natuurlijk een belangenvereniging van de burgers, door de burgers. En we kennen net iedere stem, ja, die proberen we zo goed mogelijk in vorm en inhoud te gaan. En de belangrijkste onderwerpen binnen wenningbouw, dat is landelijk, dat is lokaal. Ja. Verkeer, wij merken dat er een heel soort vragen en problematiek bij ons onreikt worden, on knelpunten of dingen wat meestal zien onrennen. En ik zijn energie. Krijg je was zei de warmtetransitie en alles wat er speelt. Ja, dat wordt in elk geval komend hier heel belangrijk. Maar ja, het hier is voor u nog maar krijg begonnen. Dus voor hetzelfde, dan is er nou een die zegt, ja, maar je mist er nog wat. Dan heren we dat ik heel graag. Ja, want die verkeer, ik bedoel, ja, dan bel je gewoon de gemeente toch op. Hoe gaat het straks? Waar je ook denken van, dit is een onveilige situatie. Ik denk even aan de zebrapad discussie. Oh, die binnenkwam. Het lijkt erop dat de gemeente net altijd bereikbaar is voor de inwoners. Dus we krijgen best wel wat vragen. Hè. Toevallig, ik ben zelf in Burgum-West. Dan gaat in een appgroep eigenlijk hoe de snelheid die er bereikt wordt in het Worrenbout. Ja. Nou, dat zijn wel dingen die wij even oppikken. En dan blijkt eigenlijk toch dat het bij de gemeente was wat het 0 op het orkest is. Dus ondersteunende men, die heb ik een afspraak. Of tenminste een collega's van u. Om het gesprek met de ambtenaren eens een keer rond te gaan van maar wij zitten nou precies die problematiek. Ja. Dus juist steeds meer. De afstand tussen de gemeente en de burger wordt best wel wat groter. En dat is eigenlijk wel heel apart, want ik bedoel, de gemeente ben weer uit de kogien. Ja, dus eigenlijk is het dichter bij de burger. Ja, maar wij willen een inhaalslagmaatje met een sisma om de organisatie. De gemeentelijke organisatie werd dichter. In ieder geval bij het ware Burgum te beloeken. Ja, Burgum is dan eigenlijk een beetje zo'n. De Geriep is natuurlijk in schaal en maat. Daar kunnen iedereen meestal kort dan wat meer en beter. Klopt. En die initiatieven natuurlijk, die ben ik op best wel lang onderwijs op het gebied even nog van energie. Ja. Dus dan is Burgum altijd wel wat een ingewikkelde dorp, vind ik. Ben ik nou te negatief? Ik kom uit de pijn, dus ik ken er eigenlijk niks over. Nee, het is heel herkenbaar. Tweeënlint heb je volgens mij ik zitten met betrekking tot de dorpsrieën. Om te zien van hoe kunnen wij weer dichter bij de gemeente komen. Ja. Nou, de shirt initiatieven natuurlijk als Burgum 2040. Ja. Maar wat is nou de visie over het dorp en waar willen we mooi heen? Wat er geen zijn, we lezen aan alle kanten eigenlijk wat opsluiten van wat willen we nou precies. En een blokje Wenten van in Lidsdorp is natuurlijk een hartstikke mooie groei voor een dorp. Maar ja, 4 jaar of 8 Wenten zet in Burgum net heel volle soorten. En dan liet ik naar Lauweta en dan denk ik, wat gebeurt hier? En Burgum zit op slot. Nou, en als dan vergelijkst maar hoor het warpen. Ik werk hier zelf in Wolvengeer. Ik kom regelmatig in Jesterwoude. Als je juist wat er gebeurt van initiatieven, dan denk ik, het laat je wel een beetje stil. Ja. En dat is eigenlijk wel hartstikke schande. Dus dan je denken van, ik word er wat aan het wanen. Dus ik word om in het bestuur van de dwarsbelang om je daar te melden als burger. En ik zie naar de techniek. Ik denk dat het wel leuk is dat we nou even een muziekje doen. En dat we dan na de muziek even erop praten over 80 jaar bevrijding. Ja.
Ja, en dit is Like Flames van Berlin. En misschien dat de wat oudere luisteraars, nou die hebben wij inmiddels, maar deze band nog kennen van Take My Breath Away uit de film Top Gun. Nou, aan tafel zit nog steeds Willem Spoelstra en Regine van der Hoek van het Dwarsbelang Burgum, het bestuur. En we hebben het even gehad over de vergadering van komende woensdag. Nou, dat zal waans nog alleen mee afsluiten. Maar we moeten het ook nog even hebben over 80 jaar bevrijding. En nou ja, daar is ondergetekende jouw presentator. Ik maar niks wist, dus daar praten we wat makkelijker over. Even machine draaien. Maar Dorpsbelangen en Oranje Verbind, waar ik voorzitter van ben, wij hebben een prijs won. Ja, klopt. Nou, dus dat ging het ook maar eens vertellen, want dat weer toen ik op mijn jongen dat Dwarsbelang vergaderen. Ja, klopt. Ja, dat was even een zietstapje, maar ik wel heel leuk. Wij hebben als Dwarsbelangen Burgum het initiatief namelijk genomen om alle dwarsbelangen van het Tjerkse deel weer eens mijnwander aan één tafel te krijgen. Om eens even, nou ja, we krijgen ik maar afsluiten. We missen de link met de gemeente. Staan wij daar al in? Delen we dat signaal? Nou ja, dat we een hele informatieve jonne waar alleen de vertegenwoordigers van de dwarsbelangen zitten. Nou, en waar ik zijn, dit maakt vaker. En dat gaan we dus ik doen. Dus dat wie sowieso wel heel mooi. En inderdaad, jij wij die jonne waar ik bellen, dat ik als de wiede weer van de ene kant van Burgum naar de andere kant moest. Want wij staan als burgerinitiatief, ik het maar zo stellen, 80 jaar herdenken en bevrijden Burgum op de nominatie voor een prijs van karakteristiek Tietjersterdeel. Ja, en die hebben uiteindelijk, ik won. Dus, ik hier die jongen jij dat pitcht. En toen zijn ze van, die Regina, komt die haast. Ik zei, ja, maar die had een hele belangrijke vergadering. Ja, maar ze moet je heen komen. Nou, toen viel ik al wat aankomen. Dus een mooie prijs, maar een heel bedrag wat we broeken hier nog voor het afronden van de QR-codes. In die oude hier weer 80 jaar bevrijding. Eigenlijk sluiten we dat nou al. En daar ben, nou, hoeveel activiteiten? 24, met de bot opscheppen, maar er zijn een soort activiteiten geweest. Met de Canadian Dragoons, de Keep Them Rolling, de Bregen naar Vrijheid, met het Veske van Marcel Smit, de fakkeloptocht, Tjerketjenst, herdenking, Engels nabestaan. Nou, van alles en nog wat. Maar ja, aan al het goede komt een einde. En uiteindelijk heb ik gezegd van dit project met een begin wijzen we naar wat nieuwe herdenken. Maar wij ronden dat al mooi het project eigenlijk van de Björn van de vliegen, het neergestorte vliegtuig. Vertel er nog even wat over voor de meesten die het, nou ja, het even net op de bril hebben wat dat inhoudt. Nou ja, wij zijn inderdaad begonnen. We hadden het verhaal van het monument wat bij de Kruiskerk staat voor de 5 inzittenden van het gecrashte vliegtuig. We nemen het Engelse vliegtuig, maar intussen weten we dat de inzittenden oernal wij kwamen. Ja. Dat wordt al jarenlang broekt bij de betinking. Maar eigenlijk wisten we het verhaal er net echt achter. En er zijn een aantal vrijwilligers, onder andere uit Burgum, die haar contacten zocht en heel lang verhaal komt erop deel dat we van die 5 jongens die daarin zitten, nou foto's over hoe ze toen eruit zeggen. En eigenlijk had ze hier nou de studio in zo'n ze nou de klein bij wat gedateerd, maar ach, het zo'n zij jongens uit de burgerij hier wezen kennen. Maar ik het verhaal, hun levensverhaal, totdat ze eigenlijk hier hun leven litten ha. Ik om, nou ja, mij te gaan hoe gewone jongens het uiteindelijk voor onze vrijheid vochten ha. En wij hebben meend om dat net alleen nog bij het monument te doen, 1 keer per jaar bij de 4 mei betingst. En altijd squaljeugd het doet in april voor de kinderherdenking. En dan de foto's bij te zetten en een boekje te maken. En het ergens achter een QR-code te zetten, maar ook fysiek zichtbaar te maken waar dat vliegtuig welkom is. En dat gaan we, zat nou stier 2 maaien, dat boert onthullen. De oplettende kijker-luisteraar had al een preview gewoon bij het bevrijdingsconcert verleden jaar maaien. Want toen had dus toenmalige burgemeester mevrouw Skokker het doek er voor de eerste keer aanhellen. Alleen nog tot die tijd hebben we nog heel bot ontziekje west naar een goed plak. En dat plak hebben we voen, dat is nou al je regelen. En we gaan zijn, voordat het 81ste jaar formeel begint, willen we dat boert zichtbaar ha in het gebied waar het vliegtuig welkom is. En dat is dan, er komen 2 bjornen en daarbij komen die te staan. Eén komt op de Kerklaan en de oren komt eigenlijk diagonaal, horizontaal, hoe je het misschien willen, in lijn aan de kant van het Sjerkhof te staan.
Ja, tot hek heen. Tot hek heen, ja. En het vliegtuig is in dat gebied daartussen. Als je de zichtlijn volg je grotendeels Delcom. Uiteraard binnen de brokstukken oerof te vinden west, maar daar is het grootste gedeelte Delcom. Ja, en dan ben ik toen dat al hier naar boven kwam, ik maar de verhalen van Siebe en de gezichten, hè, de foto's, dat is maar ik maar Dick Jansen en al die orenmeesten die zich daar maar voor inzetten hè, om dat boven wetten te krijgen. Maar er is volgens mij ook nog een nabestaande, het zich meldt, of een nabestaande, een ooggetuige. Klopt. Er is nog een mevrouw, die wint het nou in Oregon, mevrouw Jonker, die had het zoen. En als Liets Famke is dat vliegtuig bij haar achter op het tuin Delcom. En zij had verleden hier, ik bij u in het bevrijdingsconcert west om het boert ik echt te zien hoe dat eruit ziet. Ja. Dus en dat is wel heel bijzonder. Nou ja, de voorbereidingen ben we er ook maar bezig. De tardieringen, die ben we er ook maar de waanden. En het idee is om op 2 mei, ik ben de vrijheidsmaaltijd te houden. Dat hebben we vorige keer ik niet. Dat is een initiatief vanuit het 4-5 mei-comité landelijk. Daar hebben we al een flinke hoeveelheid soep voor inslijnd. En daar kom ik praatplaten bij. We willen nu lees markeren, dat hij dat begeleiden wil. En dat we dit ik op 2 mei, dus op de sneur, want 4 of 4 mei, dat valt, dat is ik weet gewoon binnen werkdagen voor de meeste mensen. Dus daarom doen we dat op sneur. En er zijn nog wat omwallingen. De burgemeester met nog even een mailtje had. Misschien dat boer nog een keer onthullen wil. Maar misschien eronder de harkers, dan werd het vast 2 mei. Worden we jou wat tof, want zonder graag een beroep op een dwan. Hij stik nog, er is nog die QR-code route. Is er heel kwart nog wat toe zeggen? Nou ja, een van de dingen die ik weer waarom kregen is waar hij heel volle verhalen jet. De Aron hier en er komen nog steeds verhalen ik bij u. Hoe mooi zou dat wezen als we dat plaatsen in Burgum. Dus wij hebben het idee en daar hebben we de prijs van gekregen om een QR-code te maken die zichtbaar blijft.